Hier kan ik niet rustig slapen. De mieren zitten mij aan te gapen. Ik kan beter verder vliegen. Daar kun je niet om liegen. Blubbe de blub, daar gaan we dan. Yahoo! Ja, lekker olfies. Fantastisch. Je bent bijna een echte olfie geworden. Hallo, hier ben je bij het slome slijkwormenspel. Tik de vraatzuchtige slijkwormen met de stok op hun kop. Ze hebben allerlei rommel opgeslokt. Als je ze raakt, spugen ze die rommel weer uit. Het is de bedoeling dat je de stukken afval zo snel mogelijk verzamelt, want de slak is er ook gek op. Dit betekent dat je het spel met de muis speelt. Het verroeste blik geeft aan hoeveel stukken afval je al verzameld hebt. De worm laat zien hoeveel slome slijkwormen je al geraakt hebt. Kijk uit voor de vraatzuchtige slak. Hij is zo gek op de rommel die naar beneden valt, dat hij steeds sneller wordt om de stukken voor je neus weg te graaien. Op de slakometer kan je zijn snelheid aflezen. De slak verzamelt de rommel in zijn slakkenhuis. Als zijn huisje vol is, is het spel afgelopen. Yeah.
Bijna een echte Olfie geworden. Voor 22 drakensnoepjes vlieg ik misschien wel verder. En stinkkoeken. Ik moet een andere slaapplaats zoeken. Ja, ik kom onmiddellijk. Ja, ik kom onmiddellijk. Aha! Heb toch een beetje geduld, ik heb maar twee handen. Oh, hier ligt een stuk van de landkaart. Ja, ik kom onmiddellijk. Oh, hier ligt een stuk van de landkaart. Ja, ik kom onmiddellijk. Oh, wat een geluk. Heb toch een beetje geduld, ik heb maar twee handen. Ja, ik kom onmiddellijk. Denk wel. Oh, wat een geluk. Dit pak ik in. Oh, nog een stuk van de landkaart. Wat leuk. Help de Olfie om de vissen uit het giftige sop te redden. Terwijl je speelt kun je allerlei voorwerpen verzamelen. Bestuur de Olfie met de pijltjes toetsen. Als je op de spatieballen klikt, zwemt de Olfie sneller. Let goed op het gezicht van de Olfie en kijk of hij nog zin heeft om te duiken. Als de duikbril vol water zit, krijgt de Olfie geen lucht meer. En dan moet hij heel snel naar boven om lucht te happen. Anders heeft hij geen zin meer om verder te zwemmen. Hier zie je hoeveel vissen je al gered hebt.
In dit blik kun je zien hoeveel rommel je al verzameld hebt. Jij bent een echte super Olfie. Het kan bijna niet beter. Kever om alle dauwdruppels te verzamelen. Maar kijk uit dat de spinnen je niet te pakken krijgen. Met de pijltjes toetsen kan je de kever besturen. Dat is niet zo makkelijk. Met de pijl naar boven gaat de kever vooruit. Met de pijlen naar rechts en naar links gaat de kever ook naar rechts en naar links. Kijk uit voor de spinnen. Als ze je inpakken verlies je kostbare tijd. In dit glas worden de dauwdruppels verzameld. Aan de trui kan je zien hoeveel tijd je nog hebt om dauwdruppels te verzamelen. Als de trui helemaal uitgetrokken is, is het spel afgelopen. Nick, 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 nick
Wauw, jij bent een echte super Olfie. Het kan bijna niet beter. Ja, dat is zo'n ja, ik kom onmiddellijk. Ja, ik kom onmiddellijk. Ik ben hondsmoe. Ik heb geen konijnenkreukels. Heb toch een beetje geduld, ik heb met twee handen. Laat me toch slapen. Neem de step. Ik wil nog een dutje doen. Ja, ik kom onmiddellijk. Help de Olfie om ergens anders naartoe te rijden. Dat is helemaal niet makkelijk, want er zijn behoorlijk veel hindernissen. Als de Olfie ergens tegenaan rijdt, slaat hij rechtsaf. Zo bereikt hij zijn doel nooit. Rechts op je scherm zie je verkeersborden. Zet die op de juiste plaats. De Olfie vertrekt zodra je op start klikt. Hij gaat terug naar zijn beginplek als je op stop klikt. Dan kan je de verkeersborden ergens anders neerzetten. Veel plezier!
Thank you.